Goedemorgen hier bij de locatiekeuring bij Stal Zwart ter Schuren. Mijn naam is Papke van der Meulen. Samen sta ik hier met Wieneke Waaier-Blom en Annemieke Elzinga. Ringmeester zijn Charlotte Lakersveld en Johan Hielkema en de chippers Aukje Veldman. We gaan zo beginnen met het eerste paard. Succes!
Oké, onze eerste paard, nummer 1. Paard heeft wel luxe, voldoende hoofduitdrukking, uitstraling, lange hals, een goede bovenlijn. Ietsje week op de lenden. Het kruis zou wel wat langer kunnen. En ook de romprichting iets neerwaarts gebouwd. Paard is voldoende hard in het beenwerk. Maar voorbeenstand is wat Frans. Maar met name de stap en de draf, daar missen we toch heel veel regelmaat en tact. Vooral in de stap, maar ook zien we dit terug in de draf. Vandaar dat we dit paard niet kunnen opnemen vandaag. Die hoek in te gaan, Davy, want vind ik die hoek een beetje eng. Sluit maar iets aan. Ietsje binnen, slag rustig.
Moet je opstellen of moet er een stuur in fiets?
Ja, hierbij de uitslag van onze groep nummer 2. Het is een voldoende rassig paard, ietsje lang in het hoofd. Met name de romprichting is neerwaarts gebouwd. Het heeft goede schouderligging. Met name de bovenlijn die zou sterker kunnen op de rug en ook over de lendenen. En het afhellende kruis ontsiert het paard een beetje. De beenwerk is voldoende, iets correcter in de voorbeenstand voor. De stap is voldoende takt en zou daarbij wat ruimer kunnen. Het draf heeft voldoende kracht, loopt daarbij iets op de voorhand. Het paard wordt vandaag stamboek met een 3e premie. Nummer 5 zou iets edler in het hoofduitdrukking kunnen. De ietsje horizontale hals. De rug is voldoende, dat met name op lenden zou die iets sterker kunnen. En met name de Franse stand achter. En de beenwerk wat stijl gecoat is achter. En de stap is voldoende, actief en ruim. En de draf heeft hij heel makkelijk, wel krachtig en de buiging. Maar met name het beenwerk onthoudt hem vandaag voor de ster. Wordt vandaag stamboek met een 3e premie. Nummer 4. Het paard zou wat meer jeugd kunnen hebben. Is al wat vroegrijp. Zou het hoofd wat edeler kunnen, maar er ligt een goede schouderligging in. Goede halsvorm. Bovenlijn is goed. Zou misschien op een lenden ietsje sterker kunnen. En het kruis zou ietsje langer kunnen. Beenwerk is voldoende kwaliteit, ietsje week gecoat. Maar de stap is heel ruim en actief. En de draf heeft veel lossigheid, ruimte en een schakelend vermogen. Het paard wordt vandaag stamboekster met een 2e premie. Nummer 3. Het paard zou in het hoofd wat edeler kunnen, maar een lichte hoofd-halsverbinding. Ook een lange hals. Een goede schouderlijn, bovenlijn goed. Het kruis is wat afhellend. De stap is ruim en actief. En in de draf heeft hij veel tact en ruimte en kracht. Het paard wordt ook stamboekster met een 2e premie. Gefeliciteerd.
Hierbij de uitslag van nummer 6. Het hoofd is voldoende edel. De neklengte zou wat langer mogen en ook de horizontale halslengte. Ligt een goed schouder in. Bovenlijn is een goede lijn. Het kruis is iets afhellend. Een lang voorbeen. De beenkwaliteit zou wat droger kunnen. En de stap is wat gehaast en is daar kwetsbaar in de stap. En in de draf is hij ook, zoekt wat naar de regelmaat en doet het in een hoog tempo. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
Hier bij de uitslag van deze groep. Hier bij de eerste nummer 9. Het is een hele rastypische luxe merrie met een mooi front erop, veel behang, lange hals. In de bovenlijn zouden we het sterker zien, met name op de lendenen. En ook de kruis is afhellend. Heeft een heel lang voorbeen. De hoek en het achterbeen is wat sabelbenig. En met name de voorbeenstand, met name linksvoor, is hij Frans. Stap zien we toch dat hij telkens naar de regelmaat zoekt. De paslengte is niet gelijk. De draf is wel voldoende, goed gedragen en actief. Paard wat stamboek met een derde premie. Nummer 7, paard wat eigenlijk heel bang was. Hij niet echt een volledige ontspanning was. Heeft wel een edel hoofd, er zit wel front op. Een goede bovenlijn, het kruis en met name de lenden is hij strak. Het beenwerk is voldoende kwaliteit. De stap, dat zien we ook weer terug, dat hij wat gespannen is. Met name en ook kort. De draf is hij wat gehaast, een hoog ritme. En zou het meer lossigheid kunnen tonen. Paard wordt vandaag stamboek met een derde premie. Dan nummer 8. Het is een grootramig paard met ietsje onderhals. En zou voor het mooie de nek wat langer kunnen. Bovenlijn is voldoende. Het kruis is wat afhellend. Er is voldoende droog in het beenwerk. De stap is heel ruim en actief. En de draf is voldoende gedragen. Misschien ietsje gehaast, maar wel voldoende kracht erbij. Het paard wordt vandaag stamboekster met een tweede premie. Gefeliciteerd.
Oké, de uitslag van nummer 10, er is maar één. Dit is een paard met heel veel rasuitstraling, edel in het hoofd, lange hals, heel veel behang. Ook goede bovenlijn, goed mooie ligging. Misschien ietsje kruis wat afhellend, maar nu helemaal. En hard beenwerk, correct van voren. De stap is kort en stug, wel takt en ook wel regelmaat. En in de draf ook wel voldoende actief, ietsje op de voorhand. Paard wordt vandaag voorlopig sterk verklaard vanwege zijn ras en zijn beenwerk en bouw.
Hij lijkt bovenop al. Ja, afsnellen?
Hierbij de uitslag van nummer 12. Het hoofd is voldoende edel, heeft veel behang. Iets horizontaal in de halsrichting. Lange schouder, bovenlijn voldoende. Kruis is heel afhellend. Beenwerk is voldoende kwaliteit. De stap heeft wel ruimte en voldoende tact. De mag ruimer. De draf, daar mist hij toch heel veel stabiliteit en balans. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Hierbij de uitslag van nummer 11. Ze heeft wel voldoende ras, heeft een heel edel hoofd. Het is ietsje neerwaarts gebouwd. Goede schouderpartij. De bovenlijn is sterker. Kruis heeft een goede ligging. Maar zou daarbij ietsje langer kunnen. De stap is voldoende ruim en tact. En de draf heeft hij schakelend vermogen. Een goed achterbeen. Wordt vandaag stamboekster met een tweede premie. Gefeliciteerd.
Hier bij de uitslag van nummer 13. Het is een paard met heel veel rasuitstraling. Front erop. Zou misschien voor het mooi ietsje langer in de nek kunnen. Maar veel behang. Het meeste stukje, maar dat is het denk ik gescheurd. Maar veel, ook een goede bouw. Goede bovenlijn. Goede kruislegging. Hoogbenig. Het beenwerk is van goede kwaliteit. De stap, daar zou die wel wat ruimer kunnen. Daar is hij ook wat gehaast in. En dat zien we dan ook wel weer terug in de beweging. Daar is hij ook wel wat gehaast. Hij heeft wel voldoende vouw in het achterbeen. Boot ook onder. Maar vanwege zijn kwaliteiten voor razen, bouw en beenwerk. Het paard vandaag sterk verklaard.
Hier bij de uitslag van nummer 14. Paard is iets zwaar in de hoofd-halsverbinding. Doet ook in de hals. De halslengte zou wat langer kunnen. De bovenlijn is voldoende. Kruis heeft een correcte ligging, maar zou daar ietsje langer kunnen. Het beenwerk heeft kleine hoeven en met name de weekgekootheid achter. De stap is voldoende takt, maar zou wat ook iets correcter kunnen in de voorbeenstand. En de draf is goed, voorbeen voldoende actief, voldoende krachtig. Paard kan, wordt geen ster vandaag vanwege beenwerk.
Hier bij de uitslag van nummer 15. Dat is een groot ramig paard, lang gelijnd, zit front op, rasuitstraling. Goede schouderligging, bovenlijn zou misschien ietsje sterker kunnen, kruisligging is goed. Misschien een tikkeltje langer had hem mooi gestaan. Grote hoeven, voldoende hard en beenwerk. De stap is ruim en krachtig en de draf wel lossigheid opwaarts. Met een goed voorbeen erin, wordt vandaag sterk verklaard.
hier bij de uitslag van nummer 17. Het is paard met een ook wat ouder, hij is 6 jaar. Paard met enorm veel behang, ook veel rastuitstraling. Front erop. Goede schouderpartij, de bovenlijn is voldoende goed. Het kruis is iets kort, het beenwerk zou meer kwaliteit kunnen hebben. De stap is stug, voldoende takt, maar zou daarbij ruimer kunnen. En in draf een goed voorbeen. Drukt de rug hier een beetje uit en mist daar bij de lossigheid en de coördinatie iets. Paard wordt vandaag geen ster.
Hierbij de uitslag van ons laatste paard, nummer 18. Het is nog een hele jeugdige hengst. Heel veel front erop. Rasuitstraling, lange hals, goede bovenlijn. Ook een goede kruislichting. Zou misschien ietsje langer kunnen voor het mooie. Voldoende droog beenwerk. Opwaarts gebouwd, dus allemaal pluspunten. In stap, daar zien we wel wat takt, maar dan zou die toch duidelijk ruimer kunnen. En in draf zien we het ook wel dat hij iets gehaast is in de beweging. Dus de beweging zien we graag naar bevestigd waar het paard wordt voorlopig sterk verklaard. Gefeliciteerd. Dit was tevens ons laatste paard. Iedereen bedankt, ook voor de goede samenwerking hier. En vanmiddag zien we elkaar weer terug in Holdeboren wanneer u tijd heeft.